Deze expeditie bereikt opnieuw grote hoogtes in de immuniteitsproef. De kampen zijn in evenwicht. We hebben hier andere voet. Ja. Na een uitputtende slag is Kamp Noord net wat sneller dan de concurrentie. Bullseye! Kamp Noord wint de proef! Goed nieuws, want dit is hun laatste proef als kamp. Zij spelen dus allemaal mee met deze waanzinnige samensmeltingsproef. Kamp Zuid gaat naar de eilandraad om op de valreep nog 1 kampgenoot te elimineren. Roelof, het avontuur is nog niet afgelopen. Nee. Jij gaat naar Afvallerseiland. Wauw. Kamp Noord start vandaag rustig op. Ze moeten even bijkomen, want vannacht raasde er een tropische storm dwars over het eiland. Nog mensen, we hebben nog geslapen. Beter naar het westen. Beter dan gisteren, kon niet slechter ook, hè. Je ziet er inderdaad vrij afgemat uit ook. Ja. Kutnacht. Ja, het is ver van ideaal. Vreselijk. Storm, regen. En het begon op een moment te lekken ook. Een beetje hier en daar. Maar het is wat het is. Je kan niks eraan doen. Het is natuur. Dus ja, we moeten roeien met de riemen die we hebben. Elise, jij het? Ja, in het begin vond ik het echt wat te doen, maar ik merk nu gewoon dat ik echt zo'n kou heb in de nacht. Bij die eerste uur heb ik wel echt wel goed geslapen, heb ik het idee. Nou ja, je wordt toch, hoe dan ook, elke 10 à 15 minuten wakker. Omdat het ergens vreselijk pijn doet, omdat je arm slaapt. Of... Ja, het is echt. Ik weet niet of ik de quote precies goed weet, maar... Life isn't about staying out of the rain, but dancing in the rain. Maar ja, misschien heb ik hier wel een beetje geleerd om in de regen te dansen. Voelde ik echt, dit is mijn tweede kans. Ik mag het nog een keer proberen. Ik kan mijn verblijf nog verlengen, wat ik graag wilde. Dus ik was echt blij. Het eerste wat je ziet is een enorm strand. Ik was zo benieuwd, want er zijn zoveel mensen afgevallen. Ik dacht, ja, zijn die dan allemaal hier? En waarom zie ik dan niemand? En opeens komen er 2 figuurtjes aangelopen. Noordin en Linda. Dat was leuk. En zij waren dus de enige 2. Er kwam verder niemand. Ik hoop natuurlijk niet Sherendi. Dat zou ik echt vervelend vinden als hij is weggestemd. Het ziet eruit als Roelof. Nee, niet. Niet? Oh ja, ik zie een hoed. Ja. Ja hoor, het is Roelof met zijn hoedje op. Roelof is, zoals we hadden verwacht, uit het team gegooid. Roelof is gewoon een hele leuke, lieve man. En ik vond het toch wel heel leuk hem te zien. Ben je ook niet meer welkom? Yes. Ik dacht echt dat Noordin naar huis was. Ik dacht dat Linda naar huis was. Fijn voor ze dat ze gewoon nog door konden. Goed je te zien, man. Wat leuk jullie te zien. Ja, hoe is het? Ja, goed. Dus je hebt verloren gisteren. Ja, Och, ik dacht ik ga naar huis. ja. Ik was al thuis in mijn hoofd. Gek, hè? Zo bizar. Ja. Zien jullie de enige 2? En waar is de rest? Vertel.
Ik moest duelleren tegen Twan. Ik heb Twan verslagen. Zo. Ja. Door het natte weer is alles op Kamp Zuid al een paar dagen vochtig en klam. Ook het brandhout. Het allerbelangrijkste is het verdomde vuur aankrijgen. Ja. Nou nog. En dan hebben we heel veel eten. Dan gaan we naar die proef gewoon knallen. Ja, wij gaan gewoon alvast beginnen met het eten. Dat ongeacht het vuur aan is of niet. Ja, Het zeker. gewoon gelijk erop kan. 100%. Gember kunnen we snijden en het deeg maken. Ja. Even een kruisje slaan. Ik geloof niet, maar ik doe mee. Ja. Ik weet niet eens wat het moet. En, wij hebben natuurlijk de dag hiervoor een 0,0 vuur kunnen maken. Nou, we hebben eilandraad achter de rug, helemaal niks gegeten, al meer dan 30 uur. Daarnaast was alles ook nog zeiknat voor die regen. En dan moet je toch maar weer gaan proberen. Echt op je laatste reserves. Nog even gas. Kom aan. 10, 9, 8, 7. Er is heel veel wanhoop in het kamp. Want ik denk dat we misschien al bijna 20, 24 uur niet hebben gegeten. En dat helpt niet met de stemming in het kamp. De meiden gaan al beslag maken en het rijst voorbereiden, zodat als we het hebben gelijk kunnen koken. We hadden goede hoop. Het lukt niet. Het lukt weer niet. Moedeloos word je ervan. We hebben echt veel eten nog. Zo'n voorraad en geen vuur. Ik ben wel blij dat je Twan verslagen hebt. Hij wilde echt revenge. Ja, dat begrijp ik wel. Ja. Het was zo'n meesterlijk spel, maar ook zo moeilijk. We hadden allemaal knopen in onze buik. Ja. Maar ja, ik dacht, jij of ik? Ja, nee, dat is logisch. Dat snap ik heel goed, hoor. Ja, komt nooit. Ik vond het heel moeilijk daar. Ja? Echt heel moeilijk. In vergelijking nu met Zuid. Ja. Wat is er zo Onze anders? dynamiek was niet goed. Ik stond er buiten. Ik was niet in staat om het contact goed te maken. En Twan, die gewoon alles zelf regelde en dan iets afsprak en het dan niet deed. En Ja. dat vond ik ook echt heel moeilijk. Ons er ook niet bij, althans mij er niet bij betrokken. Dat was niet het gelukkigste deel van mijn expeditie. Sociale armoede had ik. En dan realiseer je hoe je alleen kunt voelen. Ja, dat vond ik wel heftig eigenlijk. Het lag ook niet aan jullie. Ik denk ook dat het omstandigheden waren. Want voor ons was het elke keer gewoon klap op klap. Het was klap, allemaal klap. zo kut. Maar waren er dingen die ik bijvoorbeeld anders had kunnen doen? Want ik vind het dan wel vervelend om te horen van... Misschien is dat ook wel hoe het gespeeld moet worden. En misschien ben ik hadden we daar gewoon niet zo goed in. En dat vond ik toch wel heel erg vervelend om te horen. Dat betekent toch dat ik te veel met mezelf bezig ben geweest, te veel met mijn eigen emoties bezig ben geweest. En dat niet goed heb gezien en dat vind ik wel kwalijk voor mezelf. Ja, weer een les die ik geleerd heb hier. Ik vond ook Noord keihard. Dat was echt... Iedereen stond echt onder spanning daar. Maar dat had je bij Zuid niet. Nee. Dat was totaal het omgekeerde. Ik werd met open armen ontvangen. We deden alles samen. Ik was opeens één van een team. Dat was zo geweldig, zo warm. Het gaf me zoveel energie. Jongens, er ligt hier een brief. Oh my god. Oh nee. Hallo. God. Gewoon een brief hier. Huh? Ja, paashaas. Nee. Kom even kijken dan. Expeditieleden, pak al jullie spullen. Punt. Jullie keren hier niet meer terug. Nou, dat is mooi. Dan kunnen we die hele hut van ons op het vuur leggen. Dan hebben we gelijk brandhout. De samensmelting, ja, dat komt er dan toch echt aan. Het voelt een beetje als een soort eindexamen. Eigenlijk heb ik hier de hele tijd het idee dat ik weer mijn schooltijd herbeleef. Het is leuk als je een 8 haalt. En dan ben je achteraf wel blij. Maar van tevoren ben ik gewoon zenuwachtig. En al helemaal
met zo'n samensmeltingsproef. Liesentje Ren, dit is voor ons natuurlijk toch wel de langste zit hier op Rapang. Zeker, maar ik ben ook wel blij dat we Rapang weer heel rap achter ons laten. Rapang. We hebben veel op Rapang meegemaakt. Ja. Er zijn kleine veldslagen gepleegd hier. Ja, het is een behoorlijk getraumatiseerd Maar het is ook een heel eiland. harmonieus eiland gebleken. Ja, hè? Ja. Dus het is een eiland van alles wat. Ja. Dit is de laatste maaltijd Ja, op mijn eiland. op je eiland. Heel spannend, want dan weet je, ja, nu gaat het echt beginnen. Het is individueel. En ja, nu moet je gaan. En dan als je het haalt, ga je naar de samensmelting ook. En dat wil je. Dat is eigenlijk een droom van iedereen om daar te komen als je het zo ver allemaal heeft geschopt. Jongens, post. Met de Valentijnsbrief. Oh, een brief. Kan er ook nog wel bij. Expeditieleden, pak al jullie spullen. Jullie keren hier niet meer terug. Ja. Surprise, surprise. Ja, op dit eiland. 18e AVA. Dat dacht ik wel. Dag huis. Maar ik ben ook wel blij. Is dat niks? Het is een heel raar moment als we de brief vinden, want we zijn nog zo in ons vuurverhaal bezig. Dat we dus heel blij zijn dat we de volgende fase ingaan. Maar ook nog zo bezorgd over onze situatie. Ja, nou ja, daar zitten we. Met al het voorraad. Jezus, wat een deegbal. Dat is toch verschrikkelijk. Nou, die tactiek laten we nu echt hier achter, op dit eiland. Maar jij mag ook volgende keer de voorraden doen, hoor. Als ik het niet goed doe. Nou, op je oude volen. Dus hij bedenkt dan, ja, dan heb je voor de samensmelting lekker extra. Maar ja, ik zit al elke dag vol af te zwakken, omdat ik bijna niets binnenkrijg. Voor mij zet het geen zolen aan de dijk om dan vandaag iets meer te hebben, of nou best wel veel meer te hebben dan die dagen daarvoor. Want ik ben al helemaal afgezwakt en uitgeput door al die muizenhappen. Het is niet eens zozeer de honger en de slapheid waar ik nu van baal, maar gewoon dat het niet lukt. Als dat het enige is, dan zou ik het lekker loslaten. Want al je energie gaat naar de kloten. Ja, dat is wel zo. En ik, zeg je eerlijk, ik heb daar de hoop opgegeven. Laten we nu een beetje energie wat we nog hebben sparen voor de proef. Ik ga liever gewoon door totdat het niet meer lukt. Dat vind ik ook een betere mindset. Ik ga niet opgeven. We hebben zoveel eten. En het zou zo zonde zijn als we dat niet kunnen eten. Ik ga gewoon door, want als ik één ding heb geleerd, dan is je moet nooit opgeven. Altijd door blijven gaan. Bezig. Je moet even met z'n tweeën, even op die week, want je wordt gewoon te zwaar. Ja. We weten ook dat in ons achterhoofd dat we onze spullen moeten pakken en dat het samensmeltingsdiner heel dichtbij is en we nog maar één proefje hoeven te doen. Dus je wil wel met volle bak energie aan die proef beginnen. Dus ja, dat geeft alleen maar meer motivatie om door te gaan. De oester vecht terug, zag je dat? Ja, ik zag het. Nog tot levensveranderende dingen gekomen hier? Nou, het is wel interessant hoe je hier in deze extreme omstandigheden toch jezelf weer op een andere manier leert kennen. Leert kennen hoe de mooiste les tot nu toe is hoeveel je aan kan. Ja, dat vind ik wel mooi om bij mezelf te zien, te ervaren. Je verwacht dat je zoveel kon? Nou, ik had wel gedacht, ik geef nooit op. En ik heb ook gemerkt dat mensen ook wel echt, dat wist ik al, maar mensen zijn zo bepalend voor alles, voor je leven. Dat is me ook nog wel duidelijker geworden door iedereen die ik hier heb ontmoet. Ik vond gisteravond ook zo jammer dat ik niet bij die samensmelting zou zijn. Nou, nu is er toch nog een kans. Ja. Dus dat is wel weer mooi. Maar gaandeweg werd dat wel mijn doel, ja. Dat voel ik. Oh nee, maar het gaat net goed. Hoi Lin, gaat best goed. Ik merk wel dat ik het er moeilijk mee heb dat wij alle vier zoveel doen. Ja. En Koen doet eigenlijk niks.
Nee, en hij heeft natuurlijk wel last van zijn kies, maar... Ja, we zijn allemaal moe. We zijn allemaal niet lekker, nee. Camille en Kevin met die boog gisteren, 15 pogingen nu, al hun energie geven. Ja, hij probeert het ook niet even een keer. Poging 1, poging 2, poging 3. Maar dan komt er meer rook dan voorheen. En dan zit je bijna in de buurt, dan ben je er bijna. Je kan het, Kev. Kan jij het please doen? Dit is Expeditie Robinson en we hebben nou eenmaal weinig eten. En ik vind dat je wel de voorraad gewoon goed hebt gedaan. Ja, en ik denk dat niemand anders dat beter heeft kunnen doen. Het is dat nu het vuur uit is, maar anders hadden we echt deze nu echt goed aangesterkt deze dagen. Jongens, vuur! Wat de fuck? Tom, ik kan wel janken. Ik ga niet janken, maar ik kan wel janken. Oh, wat goed. Ik heb nooit gedacht in mijn leven dat ik het zo spannend zou vinden en zoveel adrenaline zou hebben van een vuurtje stoken. Kumbaya. Ja, die takken branden nu hoor, jongens. Straks. De expeditie gunt jullie een tweede kans. Mama, dit is Lois, je dochter. Wat flikken ze me nou? De samensmeltingsproef. De 2 die dit als laatst voor elkaar krijgen, gaan onherroepelijk naar huis. Hallo daar. Oh, expeditieleden van Afvallers Eiland. Goed om jullie te zien. Wederzijds. Roelof, je bent de nieuwste aanwinst van Afvallers Eiland. Hoe voelt het? Ik ben net aangekomen en het is een prachtig eilandje, maar de grootste verrassing was deze twee weer te zien. Ja. Aangename verrassing? Aangename verrassing. Noordin, jij hebt al een duel gewonnen. Jij gaat sowieso strijden in de samensmeltingsproef vandaag. Je kan nu daar gaan. We hebben jou nu even niet nodig. Je kan even daar gaan staan. Want het draait om jullie. De expeditie gunt jullie een tweede kans. Pak je die of laat je hem liggen? Jullie worden straks getest op uithoudingsvermogen en concentratie. Ik zie een soort wip, iets met fasen. Ik denk, oh, misschien moeten we er dan overheen lopen. Dan moeten we water halen, moeten we iets vullen of iets dergelijks. Je staat straks met 1 voet op die wip. Je probeert zo lang mogelijk die wip in balans te houden. Shit. Het is een proef waarbij ik met 1 been op dat plateautje moet staan en met de andere op die plank. Toen zonk de moed me letterlijk in de schoenen. Dit gaat me gewoon niet lukken. Diegene die de kruik als eerst laat vallen, die verliest dit duel. Dit is wel pittig, zeg maar. Die spieren van mij, die zijn niet zo stabiel. Het gaat dus om focus. Alleen als je je niet laat afleiden, win je deze strijd. En er staat nogal wat op het spel, want de winnaar van dit duel, die keert terug in de expeditie. En speelt vandaag nog mee in de grote samensmeltingsproef. Oh my god. De verliezer, die gaat nu echt naar huis. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Ik weet, dit wordt extreem lastig voor mij. Maar ik geef me niet gewonnen. Ik wil dit proberen. We beginnen in 3, 2, 1. Ik zoek de balans. Ik sta op mijn linkerbeen. Omdat het rechterbeen moest dat ding in evenwicht houden. Ik denk dat ik meer controle heb over mijn rechter dan over mijn linkerbeen. Ik moet gewoon me focussen op die pot. Mijn been. Maar ze worden niet alleen op balans getest. Schatje, ik ben zo benieuwd hoe het met je gaat. Dan hoor ik stemmen. Ik hoor schatje. Het is mijn vrouw. Het is Marion. Ik hoor Marion. Wat ongelooflijk knap van je dat je nog steeds in de game bent. Mama, dit is Lois, je dochter. Dan hoor ik in één keer de stem van mijn dochter. Superleuk. Jij bent zo cool en zo badass. Wat flikken ze me nou? En je zit er gewoon nog in.
Niet gek laten maken. Gewoon doorademen. Vanochtend heb ik nog in alle vroegte een grote wandeling met de honden gemaakt. Heel fijn om haar stem te horen. En ik denk, dit gaat eigenlijk goed. Ik hou die focus vast op dat vaste punt. Met Yves, papa, Milo en mij gaat het goed hoor. Yves baalt gewoon dat je zo goed bent in survivalen. Maar we missen je nou eenmaal heel erg. Kinderen en ik zijn nu al ongelooflijk trots op jou. Ik probeer heel erg te focussen op mezelf. Ik probeer zeker niet bezig te zijn met Roelof. Want als ik 1 blik naar de zijkant gooi, dan gaat het niet goed. Mijn voet begint te bewegen, mijn been begint te bewegen. Dan gaan mijn armen bewegen en mijn been trilt. Klaar. Einde. Naar huis. Dit is waardeloos. De samensmelting is me echt door de vingers geglipt vandaag. Roelof, jouw kruik ligt op de grond. Dat betekent, Linda, dat jij terugkeert in de expeditie. Woehoe! Jij speelt vandaag nog, samen met Noordin, mee in de grote samensmeltingsproef. Yes! Ik heb gewonnen. En ik denk steeds weer, hoe dan? Sjama. Sjama. Evenwicht, kutproef. Ja. Ik moet gewoon op 2 benen blijven staan. Zo simpel is het. Niet meer al die malligheid. 2 benen op de grond. Ja, het is gewoon niet mijn ding. Het ging niet. Ja. Ik vond niet de balans. Dat betekent wel dat je naar huis gaat. Het is nu klaar. Hoe voel je je? Kut. Hoe was het om jouw vrouw te horen? Ja, het was Marion. Ja. Wat deed dat met je? Ja, over een paar dagen zie ik in het echt. Dat is heel fijn. Ik denk dat evenwicht is niet jouw ding. Maar ontzettend trots mag je zijn op jezelf. Ik bedoel, 18 dagen expeditie. Dat kan niet iedereen zeggen. Nee. Dus hoofd omhoog, borst vooruit. Ik moet hem even verwerken. Maar dankjewel. Gisteravond kreeg ik de tweede kans. Toen dacht ik, wauw, dat is te gek. En even later is alles weer klaar. Linda. Ja, hoe groot is het contrast? Ook jij hoorde iemand die je aan het hart gaat. Wie hoorde jij? Mijn dochter Lois. Het is eigenlijk een heel troostend gevoel. Het bracht je niet van je stuk? Nee, deze keer niet. Dus het was eigenlijk gewoon fijne input. Ik dacht, geef me kracht. Ja. Ik voel mij nu een soort yo-yo. Elke keer weer woep eruit, woep erin. Roelof, jij gaat de expeditie verlaten, helaas. Maar Noordin en Linda, jullie hebben je geplaatst voor de grote samensmeltingsproef. Jullie gaan strijden voor een plek aan tafel. Oh, jongens. Zijn wel aan toe, ik wens het jullie zo toe. Wil je nog 1 keer een gek stemmetje? Doe bella come papaya. Absoluut fantastisch. Helemaal geweldig. En tegelijkertijd echt rot voor hem, want hij wil het misschien wel 1000 keer meer dan ik. Je mag echt trots op jezelf zijn, man. Echt. Ik ben hier super trots. Echt goed gedaan. Vol, hè? Doe ik. Hij is een survivor en het is gewoon zo lullig dat het gaat om met zo'n evenwichtsproef waarvan hij eigenlijk al weet van ja, dit is niet mijn sterkste kant. Ik vraag me natuurlijk wel af, heb ik het nou allemaal goed gedaan? Ben ik een Robinson? Ja, ik vind mijzelf een Robinson omdat ik in staat ben om te overleven. Ik heb heel veel hout gehaald. Rudolf, de fireman. Ik zorg voor het kamp, ik zorg voor het vuur. Ik zorg dat het altijd blijft branden. Ik sjouw met balken. Ik zorg dat ik er niet aan onderdoor ga, dat ik niet breek. Ik ben denk ik goed in het eilandleven.
Wat gaat gebeuren met Wilson? Gaat Wilson mee? Of, Natuurlijk gaat Wilson mee, Jaren. Wat is dat nou weer voor vraag? Nou, Wilson is hier geboren, toch? Dus... Wilson is hier geboren, maar Wilson gaat met mij naar huis. Ja. Naar mijn zoontje Teddy. Oh, oké. En de andere jongens natuurlijk. Maar nee, Wilson gaat mee. Die blijft bij me. Oké. Ik vind het wel heel mooi dat ik op zowel Zuid als Noord heb mogen wonen. En dit was een heel fijn eiland, veel meer ruimte als Zuid. Maar toch weinig vis en toch weinig vruchtbaar gebleken. Dus ik kijk eigenlijk wel uit om te verhuizen. Bang. Hi. Prachtig eiland, ik ga het echt missen. Een kleine traan verlaten we het eiland. Ondertussen denk ik aan mijn familie, aan mijn kinderen, aan mijn vrouw. Ik wil gewoon bij dat samensmeltingsdiner komen. Dat is voor mij een grote motivator. En een grote drive om hiervoor te gaan. Ik weet dat ik op zich best wel goed mee kan komen met de proeven. Maar er zit ook iets in me dat ik denk, ja, het is wel echt een andere proef dan de andere, want het is voor het eerst alleen. Oh, heerlijk. Oh, lekker jongens. Ik denk, dit gaat nooit meer lukken. Jij had het al opgegeven. Ik had Ja, het hij had het echt opgegeven. al opgegeven. Maar zo zie je maar, wijze les. Toch doorgaan. Nooit opgeven. Het is toch gelukt, het vuur. En we hebben een heerlijke maaltijd kunnen eten. Met dubbele porties. Dit zien eruit als de beste die ooit gemaakt werden. Gewoon groot, rond, knapperig. Ja. Maar nog wel volgens mij wat lucht. Ja. Nou, Kampje, bedankt voor deze laatste toch nog fijne uren. Zo. Anders had ik ook slecht afscheid genomen. Ja. Toch? Van deze plek. Ik ben zo blij dat wij op dit eiland hebben gezeten 18 dagen. En dat we op ook. Kamp Zuid zijn geweest. We hebben in ieder geval meer dan de helft gehad qua dagen. Er is wel iets om trots op te zijn. Ja. Daar heb ik zoveel zin in. Om eindelijk gewoon in je eentje te mogen strijden. Dat ik nu gewoon geen rekening meer hoef te houden met anderen. Oh, dat is zo'n goed gevoel. Ik vind het vooral een spannend idee dat misschien nog iemand kan afvallen. Ja. Dat vind ik vooral heel Maar spannend. heel eerlijk gezegd ben ik niet bang dat één van ons afvalt. Nee, maar je weet niet hoe de hazen lopen. En het kan Dat is zomaar waar. een proef zijn waarbij je vastloopt op een Ja, onlogisch op een puzzel. iets. Ja. Daar heb ik wel zin in. Oh, en? Ik ben ook wel benieuwd hoe het is om het alleen te doen. Nou. Na dit moment, na deze dag, heb ik de hele expeditie heb ik daar naartoe geleefd. De samensmeltingsproef en natuurlijk daarna het samensmeltingsdiner. Dus daar heb ik echt ontzettend veel zin in. En ja, ik ben er ook helemaal klaar voor. We krijgen niet echt de kans om afscheid te nemen van het eiland en ons leven daar. Want we waren zo aan het stressen over het eten en het vuur. Gaan we jongens. Oké, let's go. Bye Island. Doei eiland. Bye. Doei Kamp Zuid. Ons paradijsje. We hebben genoten. We kijken wel achterom. Kort, maar daarna kijken we toch wel weer vooruit. Letterlijk en figuurlijk. De druk is hoger dan ooit om het goed te doen. Ik ga met goede moed, maar wel ook een beetje angst die kant op. Want je weet, het zou zomaar kunnen dat dit mijn laatste proef wordt. Dat ik er net voor die mijlpaal uit lig. En dat zou ik heel, heel zwaar vinden. Dit moet ik winnen, want ik wil heel graag door. Ik wil heel graag heel ver komen. Dus deze moet ik winnen. De samensmeltingsproef. Dit gaat heel spannend worden. Ik zie een hele hoop, een heel lang parcours. Ik zie allemaal verschillende facetten. Ik zie ook een onderdeel in water. Ik zie ook dat er vuur gemaakt moet worden. En nou heb ik dat hier nog geen één keer gedaan. Ik hoop een proef met niet te veel kracht en niet te veel rennen. Dus ik hoop zeker op iets van gepuzzel. Welkom. Hi. Goed jullie te zien. Expeditieleden, dit is dan eindelijk het moment. De samensmeltingsproef. Yes. Yes. Daar hangt heel veel van af. Een plek verder, maar ook misschien een plek in het vliegtuig. Hoe goed voelt het om hier te staan? Lekker hè? Ja. Ik denk dat deze proef verliezen net zo kut is als eerste eruit moeten, zeg maar.
Ik ga er een beetje vanuit dat we afscheid gaan nemen van iemand gelijk. Vincent, kan jij het geloven dat je met Wilson hier staat bij de samensmeltingsproef? Ja en nee. Ja, waarom niet eigenlijk? Ja? Nee, ja, ik vind het fantastisch. Ja. Ja, geweldig. Ik zit echt met volle teugen te genieten. Ik moet wel zeggen dat zeker de laatste week wel echt fijn is. Dat we gingen winnen en dat de sfeer op het eiland echt wel veranderde ook. Dus ik kan echt terugkijken op iets fantastisch. Ja. Sowieso. Dit wordt mijn dag. Deze dag ga ik doorkomen. Ik ga het redden. Expeditieleden. Ergens, daar, is nog een eiland. Een klein eilandje. Ik noem het Afvallerseiland. Ik had al vermoeden dat er een afvallerseiland zou zijn. Wij hadden gedacht dat het wraakeiland zou heten. Want die mensen die er uitgestemd zijn, die zullen ongetwijfeld wraak willen nemen. 4 expeditieleden hebben daar gestreden voor hun bestaan. 2 hebben het niet gehaald en die zijn naar huis. 2 hebben het wel gehaald. En zij zullen hier jullie vergezellen bij deze fantastische samensmeltingsproef. Het is heel spannend. Want wie komen er terug? Een moment waar je heel lang naar uitkijkt. Je voelt aan alles. Volgens mij is dit de samensmeltingsdag. Je moet afscheid nemen van het eiland. En het enige wat ik heb is pure focus. Pure focus. Ik vind het rete spannend. Dit is de grote dag. Ik vind het ook leuk voor Noordin dat hij teruggaat. Ik vind het ook leuk voor mezelf, want het is natuurlijk weer gewoon een rentree van heb ik jou daar. Ja, gewoon. Oh, please. Linda en Noordin, als ik iets niet had verwacht, was het 1 Linda. En Noordin ook niet. I'm still here, motherfuckers. I'm still here. Ik had nooit verwacht dat Lin terug zou komen. Ik heb maar 1 echte guy hier en dat is Randy. Tof. Ja, mijn maatje is terug. Ja, Noordin is terug. Dat is mooi. Ik vind het echt zo leuk om haar te zien. Gelukkig is de groep heel blij. Dat Linda terug is, daar heb ik toch weinig zin in. Ik versla haar wel. Ik stem er gewoon de volgende ronde er gewoon weer uit. Helaas, Linda die is gewoon terug. Ja, die is niet dood te krijgen. Linda, Noordin, welkom bij de samensmeltingsproef. Dankjewel. Noordin 7 nachten overleefd op Afvallerseiland. Jij 3 nachten, Linda. Ja. Noordin, hoe was het daar op Afvallerseiland? Ja, dat was wel afzien hoor. Dat was Ja? wel afzien, alleen. Af en toe een gast gehad. Ja. Ja, alleen. Alleen, ja. En nu sta je toch weer hier. Zeker. Lekker hoor. Ben je gemotiveerd? Heel erg. Ik ben wel heel blij dat hij dus nog een tweede kans heeft gekregen en dat hij zich zo heeft teruggevochten. Ik ben er gewoon. De vlaggen mogen op de grond. Vanaf nu is de strijd individueel. Dankjewel. Jullie strijden voor de plek aan tafel. Ik wil gewoon weten hoe dat is. Dat je gewoon bijna 3 weken niet normaal hebt gegeten. Alleen maar rijst en meel en pannenkoekjes en saaie dingen. En dan ineens een tafel gedekt met hamburgers en met cakejes. Ik ga voor jullie een plaatje schetsen. Er is een eiland met het mooiste tropische strand. Wit zand, blauwe zee en daarop een prachtig gedekte tafel. Met alles wat je maar kan bedenken. Overheerlijk eten. Ik wil natuurlijk heel graag aan het diner zitten. Een dubbele cheeseburger, een brownie. Had ik eigenlijk verteld dat er ook koude frisdrank is, maar ook wijn en bier? Heerlijk. Ik kan niet wachten. Met een soort uitgehongerd knaagdier. Het doel van deze proef is over het hele parcours 4 zakken met blokken te verzamelen. En zo snel mogelijk een toren te bouwen van 10 verdiepingen. Degene die dat het snelste doet, krijgt een prachtige immuniteitsketting en een heel krachtig tactisch wapen. Namelijk de immuniteitsmunt. En dat is nog niet alles. Hij of zij vertrekt ook nog eens naar Winnaarseiland. Oh.
Wat ik zie is meerdere stationnetjes achter elkaar. Maar je ziet ook dat de stationnetjes in aantallen kleiner worden. Dus het is een soort trechter waar we ingaan. Zometeen beginnen jullie op het strand en op mijn teken ren je zo hard als je kan daar naar zee. Daar vind je 13 zakken, voor ieder 1. Daarin zitten dus die blokken. Dan ga je over de evenwichtsbalk. Dan kom je aan bij de touwpuzzel. De 2 die de knoop als laatste los hebben, liggen uit het spel en gaan onherroepelijk naar huis. Ik schrik heel erg dat er 2 moeten afvallen. Want 2 mensen is 2 mensen, dus het is niet 1, het is 2. Dit is het cruciale punt hier bij deze samensmeltingsproef. Puzzelen is gewoon niet mijn ding. Ik heb puzzelangst. En er gaan gewoon 2 mensen afvallen. 2. Ik ben echt zo zenuwachtig. Ik vind dit doodeng. Het is dus echt een loodzware proef. Geef alles wat je hebt, want 2 van jullie halen die eindstreep sowieso niet. Die gaan naar huis. Straks. De inzet is dus hoog. Ik moet niet als laatste overblijven. Ik ben best wel bang dat ik ga afvallen. Het is die puzzel waar ik me zorgen om maak. Ik denk dat ik een hele goede kans maak en ik heb er ook echt ontzettend veel zin in. Go! Expeditieleden, zijn jullie er klaar voor? Ja! 3, 2, 1, go! Ik ben echt in pure focus. Ik zie alleen maar die blokjes hout. En ik dacht, ga. Ik merk al gauw dat ik Camille kan inhalen en het gaat redelijk goed. Ik bedoel, ja, ik ben geen hele goede zwemmer. Het zal er allemaal heel lomp uitzien, maar ik kom er wel vooruit. Tobias ligt voorop. Ik ben wel, ik denk laatste of 1 na laatste op dit moment. Ik zie wel een aantal mensen echt dat water door sjezen alsof het niks is. Ik ga expres niet vol erin. Want ik weet, er komen nog zoveel hordes aan. En anders dan zit iedereen elkaar toch alleen maar in de weg. 13 zakken met daarin de eerste blokken. Ik doe rustig. Ik verdeel mijn energie heel goed, want het is ook warm. Dus je moet niet zoals een gek alles willen doen en dan kapot zijn. Want wanneer je terugkomt, moet je over een smale balk komen. En als je moe bent, dan ga je het gewoon niet halen. En dan gaan ze over die evenwichtsbalk. Ik ga vrij makkelijk over de balk heen en ik kom als eerste op het strand. Camille is over de evenwichtsbalk. Tobias over de evenwichtsbalk. Ik stap de balk op en ik verstap me gelijk. En ik val achterover het trappetje af. Maakt niet uit, je bent nog steeds lekker bezig. Pak even je adem. Shiren die over de evenwichtsbalk. Na de evenwichtsbalk komt de touwpuzzel. Iedereen die deze puzzel oplost, zit sowieso aan het samensmeltingsdiner. Ik kom als tweede aan bij een puzzel. En ik kijk naar die knoop en ik denk, oh god, ik heb geen flauw idee wat ik hier nou mee moet. Ik vind dit doodeng. Want als ik hem niet zie, dan ga ik gewoon naar huis. Dan die touwpuzzel. De laatste 2 gaan onherroepelijk naar huis. Dat ging heel goed. Want er zijn nog mensen achter mij met de evenwichtsbalk bezig. Dus ik heb al een redelijke voorsprong. Ik ga het een beetje rustig bekijken en ik probeer het te analyseren. De knoop moet naar het blokje toe. Nou, als een hinde, daar gaat ze. Rat, rat, rat. Hey! Het lijkt zo simpel, maar door de druk en de stress is het niet zo simpel. De evenwichtsbalk is echt een crime voor mij. Ik probeer de hele tijd naar mijn voeten te kijken, zodat ik gewoon rustig voetje voor voetje eroverheen kan lopen. Ik probeer adem te halen, ik probeer op adem te komen.
Maar het lukt me maar niet. Het erin vallen en eruit klimmen is heel vermoeiend. Je hebt een zakje, dus je hebt eigenlijk aan één kant gewicht. Dus je balans is moeilijk. Ik zie die puzzel en ik denk, heel veel mensen nog achter me. Ik denk, je hebt de tijd, je hebt de tijd. Ik vind knopen gewoon leuk. Ik word thuis ook altijd erbij geroepen als er kettingjes in de knoop zitten. Ik vind dat gewoon leuk, therapeutisch. En sommige mensen puzzelen, ik hou van knopen loshalen. En Lies heeft haar touwpuzzel los. Die zag ik niet aankomen. Als allereerste. Het is eigenlijk wel hartstikke vet natuurlijk. Op deze plek liggen voor de eerste 6 expeditieleden codes begraven om een cijferslot mee te openen. Daarmee komt de tweede zak bouwstenen vrij. Volgens mij heb ik nog een extra knoop op een gegeven moment maak ik. En dan zit het ineens helemaal anders. En dan is het moment dat ik lichtelijk in paniek raak en denk... Oké, dit gaat volgens mij veel moeilijker dan ik had verwacht. Ja. Kevin is er overheen. Lies mag als eerste vuur maken. Als het lukt om het touwtje door te branden, komt er een sleutel vrij, waarmee ze door de poort kan. En achter die poort kan ze de toren gaan bouwen. Op dit moment ben ik helemaal niet aan het realiseren dat ik de samensmelting heb gehaald. Ik ben alleen maar bezig, oké, next, volgende obstakel. Marika, ook bij de touwpuzzel. Het lukt me gewoon niet om die puzzel op te lossen. Ik merk dat de paniek toch je echt wel een beetje voor je stuk brengt. Iedereen die de knoop loskrijgt, zit vanavond aan tafel en heeft de samensmelting gehaald. De laatste 2 die er niet in slagen de knoop los te krijgen, gaan naar huis. What the hell? Zo frustrerend, want iedereen is al gewoon bij de touwpuzzel bezig. En nog steeds, elke keer val ik eraf. Noordin heeft de knooppuzzel opgelost en kan op zoek naar een code voor de tweede zak met blokken. Een puzzel is vaak logisch nadenken, helemaal een knopenpuzzel. Dus ik ga zitten, op mijn knieën. Ik zie het gewoon niet. Ik zie het niet. Oh, Linda, kom op. Je bent zo ver gekomen. Dit kan je. Ik ben eigenlijk niet zo heel erg bezig met mensen om me heen. Ik concentreer me gewoon alleen op die puzzel. En al vrij snel gaat het redelijk goed. Op een gegeven moment kijk ik nog eens en ik probeer een beetje aan het touw te frummelen. En als ik eigenlijk dan zie ik van, hé, ik kan die lus verplaatsen. En als ik die lus eigenlijk verplaats naar het blokje toe, kan ik hem heel makkelijk oplossen. Marieke is weg. Camille is ook heel snel weg. En ik sta er eigenlijk in paniek. Maar waarschijnlijk haalt iedereen je in en dan heb je je best gedaan. 2 touwen die door elkaar heen zitten. En dat blokje moet daar doorheen om een ander touw weer vrij te krijgen. En ik heb geen idee. Echt geen idee. Rustig. Want als ik mezelf helemaal ga opvreten, dan gaat het niet lukken. Ik heb jarenlang met mezelf in de knoop gezeten. Je gaat me toch niet vertellen dat me dit niet gaat lukken? En in één keer, voep, ga ik er overheen. Ja! En Linda heeft de balk gehaald. Ik kan het gewoon niet geloven, maar ik ben er in één keer door. En dan ga ik aan de touwpuzzel beginnen. Ik moet het lusje achterlangs naar het blokje toe brengen, waardoor ik ruimte creëer en hij schiet los. En Amier heeft ook de touwpuzzel opgelost. Ik ben safe. En dit gevoel wat er bij me vrijkomt is echt onwerkelijk. Niemand gaat dat diner meer van mij afpakken. Amier zit sowieso aan tafel en strijdt door voor de winst. Nu is het gewoon een kwestie van bouwen en hem zo hoog mogelijk krijgen en zo heet mogelijk krijgen. En daar gaat Tobias. Ook voor hem is er nog een tafel vrij. Ineens heb ik het touwtje in mijn handen. Ook geen flauw idee hoe ik het heb opgelost. Maar het is gelukt. Ze graven alsof hun leven ervan afhangt.
Het worden steeds minder mensen aan de puzzeldesks. En steeds meer mensen zijn al door. En ik zie mensen graven, ik zie mensen vuur maken. Dus ik loop helemaal vast. Ik zie het niet. Ik zie niet hoe ik die knoop kan ontrafelen. Ik zie al dat mensen aan het graven zijn. Ik raak een beetje in paniek. Ik word een beetje zenuwachtig en ik begin onzeker te worden. Tobias heeft de één na laatste code gevonden en kan nu ook gaan strijden voor een plek op Winnaarseiland. Ik haal het blokje door de lus en dan denk ik, oké, dit is het, ik zie het. Hij gaat wat losser. En dan merk ik ineens dat ik een hele andere knoop heb gemaakt. En dan probeer ik hem weer terug te halen. En zo gaat het nog een paar keer dat ik denk dat ik hem zie. En dan raak ik juist daarna gelijk weer gefrustreerd. Want ik zie het helemaal niet. Ik heb het alleen nog maar erger gemaakt. Denk goed na. Het is een logische knopenpuzzel. Ik kan makkelijk dit nog doen. Adem in, adem uit. Vanuit je yoni, door. Je denkt wel, shit. Je ziet Camille, je ziet Tobias, je ziet Amier. Sterke spelers waar je niet goed mee bent, die jou hebben weggestemd. Die zijn in ieder geval al door. Het is een drama. Ik denk, goede tijden, slechte tijden is er niks bij. Er steekt een enorme wind op. Dat maakt vuurmaken erg lastig. Puzzelen, niet mijn sterkste deel. Met touwen en zo. Ik denk te veel. Al vrij snel komt er af en toe een vlammetje richting touw. Ik sta echt als een gek te wapperen. Want ik denk, dat doen ze toch? Dat wapperen? Het duurt maar en het duurt maar. En op een gegeven moment dan zijn we geloof ik nog maar met z'n zevenen over. Ondertussen staat het touw bij Lies in brand. Dat touw brandt door en dan krijg je dus een sleutel voor een deur. En daarin kies ik gewoon weer mijn rechte pad, de tweede deur van rechts. Matthias zit heel veel aan tafel, dat is zeker. Gemma. Elke tactiek die er is met graven heb ik nu wel gehad. En ik heb nog steeds dat fucking plankje niet. En Lies is door de deur. Zij kan de toren bouwen. Dikke blokken, dunne blokken. Ik zet ze allemaal eerst neer, even kijken wat ik heb. En ze moeten om en om. Dik, dun, dik, dun. Matthias heeft de code. Oh, helaas, Amier. De overige expeditieleden maken geen kans meer op immuniteit en het verblijf op Winnaarseiland. Maar ze strijden nog wel voor een plek aan het samensmeltingsdiner. En ook Camille heeft zijn sleutel en hij kan door de deur. Lies die had natuurlijk al een voorsprong van ik weet niet hoe ver. Ik ben als tweede bij het laatste onderdeel. Dus dat gaat eigenlijk wel snor. Nog 3 plekken over bij de deur. Kom op, Koen. Geef niet op. Blijf proberen. En ook Sherendi heeft een plek aan tafel. Gefeliciteerd. Oh, eindelijk heb ik het gehaald. En zit ik veilig voor de samensmelting. Dus door naar de volgende ronde. Kijk links. En daar zag ik mijn grote vriend. Sherendi met zijn gouden tand. En toen dacht ik, oh yes, het maakt ook niet echt zoveel meer uit, want wij hebben het gehaald. Marieke heeft de sleutel. En door de deur als derde zie ik dan. Het gaat los. En ik kan de zak pakken. Ik ben zielsgelukkig, maar ook vreselijk bezorgd, want Robin en Koen staan nog steeds te puzzelen. Koen krijgt het maar niet voor elkaar. Net als Robin, Vincent en Linda. 2 van hen moeten de expeditie verlaten. Bij het vuur waaide het, maar het waaide hier nog steeds. Dus die toren begint natuurlijk steeds hoger te worden, steeds meer wind te vangen. En ik voel al terwijl ik bouw dat hij soms een beetje naar links buigt. Dus dan zet ik mijn blok iets meer op de rechterkant. En zo wordt het echt een hele Schotse scheve toren. Dus de toren van Pisa is er niks bij. Het gaat echt alle kanten op.
Je weet nooit wanneer het omwaait of omvalt. Dus ik blijf zeker doorgaan. Maar wel met een glimlach op mijn gezicht al. Op een gegeven moment heb ik zoiets van, oké, je staat nu steady. En ik probeer nog even aan te voelen van, even precies na een windvlaag. En ik laat hem los. En ik zie hem ook zo, een beetje zo. 3 seconden zijn dan ineens heel lang. En Lies heeft gewonnen. Fuck yes! Fuck! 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 Gewoon een samensmeltingsproef winnen. Fucking vet. Ja, dat is gewoon super vet. We spelen door voor de 2 verliezers. Geef de moed niet op. Er zijn nog 2 plekken aan tafel. Kom op. Verschrikkelijk. Ik haat puzzels. Als ik iets haat, is het puzzelen. Ik word ook al emotioneel tijdens dat ik nog steeds bezig ben en mijn best doe. Ik wil zo graag. Dat is waar het verdriet vandaan komt. En het kan zomaar zijn dat ik dit gewoon niet ga halen. Ik zie het niet. Ik zie het gewoon niet. Het is gekke chaos in je hoofd. Zal toch niet, hè? Het zal toch niet dat ik eruit ga om een stomme knoop? Opeens is het los. En Vincent heeft een plek aan tafel. Ik weet niet wat ik deed. Gefeliciteerd. Ik kijk op links en ik zie alleen nog maar Robin en Linda staan. Dat ga je toch niet menen. Dit gaat mij niet mijn nek kosten. Ja, en dan begint de paniek groter te worden. Nu moet ik echt doorpakken en nog beter mijn best gaan doen en gewoon het gaan inzien. Waar moet dat blok nou doorheen? Nog 1 plek aan tafel. Wie zit daar? Koen, Robin of Linda? Het hoeft maar 1 handeling te zijn. Max 4. En ik heb die knopenpuzzel. Straks. Lies, dat betekent dat jij de winnaar bent van deze samensmeltingsproef. Hartelijk gefeliciteerd. Oh, dat diner. Ja, je droomt er al de hele expeditie over. Oh, pizza! Chips, cheesecake. Ik kijk op links en ik zie alleen nog maar Robin en Linda staan. Dat ga je toch niet menen. Dit gaat mij niet mijn nek kosten. Ja, en dan begint de paniek groter te worden. Nu moet ik echt doorpakken en nog beter mijn best gaan doen en gewoon het gaan inzien. Waar moet dat blok nou doorheen? Nog 1 plek aan tafel. Wie zit daar? Koen, Robin of Linda? Het hoeft maar 1 handeling te zijn. Max 4. En ik heb die knopenpuzzel. In één keer denk ik, oh, wacht even. Het gaat misschien helemaal niet over het blokje. Het gaat misschien over die knoop. Dus ik haal die knoop eroverheen. Ik haal hem eronder langs. En in één keer zie ik dat hij nog maar 1 lus heeft. En ik hoef er alleen nog maar 1 keer doorheen. En het komt los. Op een gegeven moment kijk ik naar links en dan zie ik gewoon Linda. Die hoeft alleen nog maar een paar handelingen te doen en ze is door. En dan weet ik al gewoon, ja, dit is het voor mij. Linda heeft de laatste plek aan tafel. Linda weer door het oog van de naald. Fantastisch hoe die vrouw dat de hele tijd doet. Ik ben gewoon in shock. Ik had dit niet verwacht. Ik had echt gedacht, ze zijn nog niet van me af. En dan valt mijn zo ver mogelijk komen in de expeditiedroom echt weg. Heel erg jammer en doet ook wel een beetje pijn. Hè. Zo, expeditieleden, wat was dit een ongelooflijk spannende proef. De samensmeltingsproef. Lies, wat heb je dat knap gedaan. Als een raket ging jij door het parcours. Van harte gefeliciteerd. Ik
Ik vond het een chaotische proef, omdat er zoveel onderdelen waren. Maar in mijn visie liep ik hem in een soort rechte lijn. Ik creëerde toch een soort orde in die chaos. En daar ga ik dan heel lekker op. Maar ook wel een beetje bitterzoet einde. Want wat een tranen en verdriet daar. Het afscheid van Koen en Robin. Robin, wat gaat er door je heen? Ik voel me eigenlijk heel erg dom nu. Dat ik het gewoon niet kon zien en niet kon afmaken. En ik had heel graag met Amie in de finale willen staan. Dat was echt mijn droom en mijn doel. En dat ik er nu al uit lig bij de samensmeltingsproef had ik gewoon niet verwacht. Dom ben je zeker niet. Het is gewoon een ontzettend lastige puzzel. Koen, vertel. Wat ging er mis bij jou? Nou ja, ik zei toen ik nog thuis was tegen mijn vader van... Nou, puzzelen wordt mij fataal. Let maar op. Nou ja, en dat is er gebeurd. Ik hoef voorlopig geen knopen meer te zien. Het is super oneerlijk. Er zijn gewoon mensen waarvan ik weet dat zij in de volgende fase altijd laatste zullen zijn. En die zijn door. Linda, jij hebt vandaag een achtbaan achter de rug. Door het oog van de naald. Zo ging je bijna naar huis. Zo zit je straks aan tafel. Ik kan wederom weer niet geloven dat ik hier gewoon weer sta. Jullie mogen afscheid nemen van Robin en Koen. Ik zit hier nu 18 dagen en ik heb het zo ontzettend leuk gehad... dat ik eigenlijk nog wel gewoon 18 dagen erbij kon hebben. En ik had het ook heel graag willen laten zien. En dat kan ik nu niet meer. Dat vind ik heel jammer. Ik heb bijna alles afgetikt wat ik wilde doen. Ik heb nieuwe dingen geleerd, dingen ontdekt, vriendschappen gemaakt. Het was een onwijs mooie tijd en ik koester de herinneringen echt in mijn hart. Het is heel bijzonder om dit te mogen meemaken. Pikkelhard, dit spel. Maar we gaan door. Wat expeditieleden. Jullie hebben de samensmelting gehaald! En Lies, dat betekent dat jij de winnaar bent van deze samensmeltingsproef. Ik heb voor jou de prachtige ketting, kom hem maar halen. Immuniteit voor jou. Hij is heel mooi. Van harte gefeliciteerd. En dan heb ik natuurlijk nog iets anders voor jou. Een tactisch wapen. De immuniteitsmunt. Van harte gefeliciteerd. Jullie nieuwe kleur, de bandana's. Je mag ze uitdelen. Dankjewel. En Lies, deze. Ja, je krijgt een heel pakket. Hij is ook voor jou. Expeditieleden, eet smakelijk! Oh, dat diner. Ja, je droomt er al de hele expeditie over. Oh, ik kan echt niet wachten. Oh my god! Maar gewoon, hè? Ja. Oh, pizza! Chips! Cheesecake! Kijk nou, mayonaise! Mijn maag knort al een paar weken. En dat gaat vanavond eindelijk anders worden. Brownies. Ja, er staat van alles. Zoet, zout, warm, koud, rijst, kip, pizza, chips. Daar had ik ook heel veel zin in. Eet smakelijk, jongens! Eet smakelijk, jongens. Ik ga hier met... Die pizza ligt voor mijn neus en ik stouw eigenlijk gewoon in één keer een hele punt naar binnen. Ik kan het gewoon niet in woorden beschrijven. Het gevoel en het genot wat vrijkomt bij zo'n eerste hap. Ik ga ook daar een burger halen, denk ik. Ik mag nooit honger zeggen thuis, want honger hebben echt mensen die nooit kunnen eten. Maar ik mag nu toch wel zeggen dat ik echt heel veel honger heb. Oh, het zijn verschillende soorten pizza's. Het gaat me niet eens om het eten, want ik ben niet zo van de hamburgers en de pizza's. Het gaat me gewoon om even het spel los kunnen laten. En natuurlijk wat lekkere dingen eten, maar gewoon even samen zijn. Zonder al dat gedoe eromheen. Ik vind het heel lekker. Weer nieuwe gezichten, nieuwe gesprekken. En het voelt ook heel hecht. We gunnen het elkaar volgens mij allemaal.
Dit zijn de gezichten die ik nog helemaal niet echt gezien of gesproken heb. Maar er zijn gelijk gezellige gesprekjes en iedereen haalt drinken voor elkaar. Oh. Ja, Er hier. komt iets aan. Oh, lekker. We hadden het nog over, Mattie. Oké, dan anders. Oh, een biertje. Ja, Kev. Speech. Lieve expeditieleden. Ja, dit is niet een moment wat je voorbij kan laten gaan zonder iets te zeggen, toch? Ik had vanochtend niet het idee dat ik hier zou staan. Echt niet. Ik had het al opgegeven. Ik ben blij dat ik er sta. Ik ben blij dat ik er met jullie ben. Ik mis wel Robin en Koen en alle andere mensen die voor ons zijn afgevallen. En ik hoop dat we er een hele mooie avond van kunnen maken. Dat jullie ook trots op jezelf zijn. We gaan verder met frisse moed, volle buiken en een warme hart. Oké? Ja. Cheers. Cheers. Wat op jou? Cheers, cheers. Ik vertrouw Kevin voor geen meter. Dat is zowel Linda praat slecht over hem als natuurlijk Twan. Ga even lekker het water in, even afkoelen. Op het moment ben ik gewoon lekker aan het genieten met Sea. En iedereen geniet en dat is fijn. Maar ik heb wel van, voor hoe lang kan je genieten? Die brownies vond ik wel echt wel heel... Ja, dat was ook mijn hoogtepunt. Ja, of En ik ben kip. ook... En de kip. Die kip, Oh, ja. die sticky chicken, die was echt... Die was lekker. Alles lekker. Watermeloenetje. Ik ben bij mijn moeder dan naar zo'n proef. Ja, Ja. veel moeier dan na zo'n proef. Dat Ik heb eten is echt... En dan gaat het spel weer aan, hè? Nou, Weinig, deze hè? maag kan ik wel geen spel doen, hoor. Maar ik had- Zou er vandaag meteen een proef hebben? Weet ik niet. Vrees het wel. Ik denk het ook wel, hè? Ja. Dus nog het verhaal van Twan vertellen. Oh. Ja, vertel. Dat is wel een kampvuur in de ochtend verhaal. Ja, ik zat dus op dat eiland. En er kwam een boot aan. Ik dacht, laat het alsjeblieft niet Twan of Shirendi zijn. Ik denk, die zijn echt veel te sterk. Ja. En toen stapte Twan die boot af. En hij was echt woedend. Ja. Hij was echt over de rode. Wat zei hij allemaal? Nou, hij was echt heel boos op jou. Ja. Op mij? Op jou was hij heel boos. En op Kevin was hij helemaal boos. Ja. Oh jee. Ik heb Twan beloofd om wraak te nemen op Kevin. Dus mijn plan is te vertellen dat ik Twan naar huis heb gestuurd. En dat ik hem eigenlijk ook helemaal niks vond. En ondertussen ga ik Twan zijn wraak uitvoeren. Ik zei van, je hebt die munt, dus je hebt iets niet goed gedaan, toch? En wat zei hij? Ja, hij zei, ja, nee, maar als ik dan terugkom, dan heb ik hem nog. Ja, als je terugkomt. Heeft hij hem aan jou gegeven? En zijn erfenis, die heb ik nu. Noordin, lekker bezig. Wat goed. Ja, dus, stomme Noordin was weer iets te enthousiast en heeft per ongeluk uit zijn blijheid verteld dat hij die munt heeft. Maar al zeg ik het zelf, het is een masterplan van de slang met meerdere koppen om hem nog 1 keer terug te bijten. Let the games begin. Jongens, ik heb een brief. Expeditieleden, jullie vertrekken naar Berusong, waar jullie een nieuw kamp opbouwen. Lies, jij pakt de boot naar Winnaarseiland. Met een punt erachter. Nou. Punt. Dus wij gaan een nieuw kamp opbouwen. Doei. Het is haar gegund, maar een klein beetje jaloers ben je natuurlijk wel. Want wat zou het fijn zijn om in alle rust uit te kunnen buiken en over het water te kunnen kijken. Maar nee, wij moeten aan de bak. Holy shit. Prachtig. Het is niet normaal. De fauna en het strand. En er staat een huis waarvan ik in eerste instantie denk, hoort dat erbij? Een fucking hangmat. Oh my god. Laat mij hier nog maar een paar weken zitten. Het komt wel goed, denk ik. Oh mijn god. Het is gewoon echt luxe.
ruim water. We kunnen ruim liggen met z'n allen. Ja, het is een beetje... Lekker strand zat. Het is een beetje een Hollands strand. Ik vind het niet echt... gewoon een bruine zee en een beetje een grauw strand. Ik vind het een mooi eilandje, hoor. Nee, het wordt genieten, jongens. Ik voel het. De zee is helemaal kut, maar dat ziet er wel echt waanzinnig uit. Ja, je ziet daar voeltjes, dat we kunnen vissen, krabben vangen. Oh. Nou, voor 15 dagen. Ja, 11 mensen. Het is niet meteen het paradijselijke eiland wat we bij Zuid hadden bijvoorbeeld. Het kan nog wel eens een mooi eilandje worden. Cassave! Ja, laten we alles voor het bed lekker over deze tak leggen. Eerst even lekker koken en dan bakken. Dan hebben ze meer volume. Ja, is tof. We zijn natuurlijk nog met Zuid in de meerderheid. En ik denk dat we de momenten moeten vastpakken en gebruiken. Door zacht praten. Door op Noorden en of Sea te gaan. Dat Noorden zijn munt moet inzetten. Dat we hem verdelen over hem en Sea. Dan gaat sowieso een van de twee naar huis. Ja. En er is er een munt kwijt. Of hij gaat naar huis met de munt. Ja. Dan de volgende ronde de ander. Dan zijn we 2 stappen verder. Dan is Zuid nog helemaal bij elkaar. En dan kunnen we daarna verder kijken hoe we het met Lies doen. Want dat wordt ook nog wel een heel gedoe. Het is goed om jullie erbij te hebben. Niet meer mij naaien, hè? Nee, gaan we niet. Met je mooie blauwe ogen. Hey, vanaf nu gaan we gewoon... Dus ze gaan sowieso op jou. Dus ik ga die munt van mij aan jou geven. En dan ga ik jou een target maken dat ik op jou ga stemmen. Ja. Oké. Om een beetje sens te creëren bij hun. Ze hebben lang genoeg voet gehad. Ik weet dat ik 1 iemand kan vertrouwen. En dat is Sherendi. Hij is de enige waarvan ik weet die zou nooit een mes in mijn rug steken. En die proeven kan winnen. Wat wie gaan we dan? Oké. Ja. Het is handiger om met andere mensen aan te pappen. Het is handiger om misschien weer te gaan likken. En in mijn hol, uit mijn hol spelletje. Het ligt mij helemaal niet. En ze kunnen lekker doen. Doe lekker met elkaar wat je wil doen. Ik wil gewoon dat jullie gaan voelen wat wij hebben gevoeld. Oh, dit ziet er profi uit. Gezellig, hè? Heel goed. Nice. Lekker bezig. Ik wil gewoon dat jullie gewoon afscheid moeten nemen van iemand waarvan je het niet had verwacht en wat je helemaal niet leuk vindt. En wat je totaal niet zag aankomen. Lekker met z'n allen gezellig, 1 team nu, geen 2 kampen meer. Schone lei. Lekker. Ja, toch. Volgende keer. Ga maar staan op je plank. Ik wil je echt met klem vragen, stem gewoon op mij vanavond. Het wordt een beetje het plan, maar dat snap je denk ik. Helemaal overhoop. 90% dat jij eruit ligt. Ik ruik hier een klein beetje chantage ritis. We hebben de tegenstand eigenlijk schaakmat gezet. Dat is niet het spel wat ik wil spelen. Zoals hun het spelen, speel ik het ook.